Hallo en welkom bij de spelletech van het spelletje Trio. In Trio zal je, zoals je misschien al kan raden, trio's moeten vormen met de verschillende kaarten. De waarden 1 tot 12 komen 3 keer voor en op die manier moeten we trio's vormen. Eerst en vooral hebben we onze kaarten voor ons liggen. We nemen die bij elkaar. We gaan die eens door elkaar schudden. En elke speler ontvangt er een aantal. Hoeveel zou je kunnen vragen? Wel, dat staat hier in dit tabelletje. Laten we ervan uitgaan dat we met 6 spelers spelen. Dan ontvangt elke speler 5 kaarten en komen er 6 kaarten in het midden van de tafel terecht. Ziezo, we hebben onze 5 kaarten ontvangen. Hier hebben we speler 1, speler 2, uiteraard nog ergens 3 andere en 6 kaarten in het midden. We moeten onze kaarten sorteren van klein naar groot. Ziezo, dat is gebeurd. En dan is het de bedoeling om trio's te maken. Die trio's die maken we met behulp van de kaarten van onze eigen hand, maar ook van de kaarten die in het midden liggen, als ook de kaarten van onze tegenspelers. Op die manier kan ik bijvoorbeeld zeggen tegen deze speler: toon eens de kaart met de laagste waarde. Die legt hij dan open en aangezien ik geen 2 heb, kan ik dat trio niet vervolledigen. Dus ik kan bijvoorbeeld vragen aan de andere speler: geef jij eens jouw laagste kaart? En die toont een 4. Ik heb nu 2 verschillende waarden getoond en dan eindigt mijn beurt en is het aan de volgende speler. Ik kan ook bijvoorbeeld zeggen: ik ga een kaart uit het midden nemen, dat is een 6, en dan moet ik op zoek gaan naar die andere 6'en. Ik heb er zelf geen en je mag uiteraard enkel de kaarten nemen, ofwel de laagste ofwel de hoogte, dus langs de linkse zijde of de rechtse zijde. Aangezien deze een 2 en een 4 had, is mijn enige hoop om te vragen: speler 1, hier aan deze kant, toon eens de hoogste kaart die je hebt. En dat is een 12. Ziezo, de beurt zou nu weer geëindigd zijn. En zo is het de bedoeling om verschillende trio's te vormen. De speler die als eerste 3 trio's heeft gevormd, die wint het spel, of wanneer die het trio heeft gevormd met de 7's. Als je slechts 1 trio hebt gevormd van de kaart met waarde 7, dan win je automatisch het spelletje. We hebben ook nog de pittige variant. En zoals je kan zien hier bij de verschillende kaarten onderaan, staan er ook verschillende waardes. Als ik bijvoorbeeld dan het trio zou halen van de 3'en en van de 4'en, of van de 3'en en van de 10'en, dan win ik ook het spel. Bijvoorbeeld bij de kaarten met waarde 5. Als ik het trio zou vormen met de kaarten van 5 en 2, dan win ik het spel. Of 5 en 12, dan win ik ook het spel. Hier geldt nog altijd dezelfde regel. Het trio dat gemaakt wordt met de kaarten met waarde 7, die wint automatisch het spelletje. Mocht je hand leeg zijn, dan speel je enkel met de kaarten van je tegenstanders en met de kaarten in het midden van de tafel. We kunnen dit spel allemaal afzonderlijk of individueel spelen, tot en met 6 spelers, maar er bestaat ook een teamvariant. Die is alleen voor 4 of 6 spelers, want er moeten teams gevormd worden van 2 personen. Die personen die in eenzelfde team zitten, die moeten ook recht tegenover elkaar zitten. Bij de voorbereiding zal er een kaart geruild worden van beide spelers. En elke keer als er een trio wordt gevormd, zullen de andere spelers opnieuw een kaart ruilen. Opnieuw, wie het eerste 3 trio's heeft, of 2 als je de pittige variant speelt, die wint het spelletje, of het team dat het trio van de 7's kan scoren. Ziezo, dit was onze speluitleg voor het spelletje Trio. Als je graag deze soort content bekijkt, vergeet dan niet om deze video te liken of om je te abonneren op ons kanaal. Bedankt om te kijken.